De twintigers van nu zullen minimaal tot hun 70ste levensjaar werken. De arbeidsmarkt verandert per dag. Er komen banen bij, er verdwijnen banen en de banen veranderen. Bovendien wordt er een leven lang ontwikkelen van ons verwacht. Hoe vinden we onze weg in deze arbeidsmarktjungle en vooral, hoe houden we een beetje leuk op ons werk? Waarom is werkplezier nou zo belangrijk? Ik zei het net al, werk maakt een groot deel uit van ons leven en we zullen nog lang moeten werken. En bovendien willen we steeds meer uit dat werk halen, namelijk persoonlijke ontwikkeling, voldoening en bovendien willen we ons steentje bijdragen aan de maatschappij. Een van de raadgevers voor werkplezier is motivatie. En dus een van de hoofdonderwerpen van dit college. Maar niet het enige onderwerp. Toch, Dani? Dat klopt. Naast motivatie is ook nieuwsgierigheid een hele goede raadgever voor meer werkplezier. En daarom gaan we ons tijdens dit college verdiepen in de diversiteit en kracht van motivatie en nieuwsgierigheid. We staan stil bij de dynamische relatie tussen deze twee concepten en we geven je 3 tips om aan de hand van je motivatie en nieuwsgierigheid meer werkplezier te ervaren. Je hebt namelijk meer invloed op je werkplezier dan dat je zelf misschien in de gaten hebt. Eveline gaat je daarom meer vertellen over de diversiteit en kracht van jouw motivatie. Zoals gezegd, motivatie is een belangrijke raadgever voor werkplezier. Laten we daar eens op ingaan. Iedereen kent wel intrinsieke en extrinsieke motivatie. Maar de zelfdeterminatietheorie leert ons dat het iets genuanceerder ligt dan dat. Deze theorie onderscheidt namelijk 6 typen van motivatie. Laten we die eens langslopen. Laten we eens beginnen met die intrinsieke motivatie. We noemen het ook wel de motivatie vanuit interesse. Je hebt interesse in iets of bent nieuwsgierig naar iets en de activiteit zelf zorgt ervoor dat je gemotiveerd blijft. Dus bijvoorbeeld als je op je werk helemaal op een taak bent gefixeerd en gefocust, vergeet je soms de tijd en de omgeving om je heen. We noemen dat ook wel flow. En als je dat ervaart, ervaar je pure intrinsieke motivatie, want de activiteit zelf zorgt ervoor dat je gemotiveerd blijft. Of neem bijvoorbeeld kinderen. Kinderen die spelen doen dat vanuit pure intrinsieke motivatie. Want het spelen aan zich motiveert hem om te blijven spelen. En ze balen wanneer jij ze vraagt om binnen te komen om te gaan eten. Want er is geen externe factor of motivator nodig voor hen om te blijven spelen. Want dat spelen aan zich vinden zij hartstikke leuk. Je kunt je voorstellen dat je niet 24/7 in een flow kan zitten of intrinsieke motivatie kan blijven ervaren. Dat is ook niet erg, want er zijn nog 2 andere mooie vormen van motivatie. De tweede vorm van motivatie is de motivatie vanuit waarde. Je vindt iets belangrijk of je doet iets omdat het in je waardepatroon zit. Bijvoorbeeld, je vindt gezondheid belangrijk, bent iets in de gezondheid gaan studeren en werkt nu in de gezondheidszorg. Puur omdat jij gezondheid een hele belangrijke waarde vindt in jouw leven. Een ander voorbeeld is dat je bijvoorbeeld persoonlijke ontwikkeling belangrijk vindt. Persoonlijke ontwikkeling komt tot uiting in het onderwijs, dus daarom ben jij in het onderwijs gaan werken. Om bij te dragen aan de persoonlijke ontwikkeling van andere mensen. Doordat je iets belangrijk vindt, haal je toch plezier uit je werk, omdat het in jouw waardepatroon zit. Jij vindt dat belangrijk in je leven en dat is wat ervoor zorgt dat jij gemotiveerd blijft en dus werkplezier ervaart. Naast de motivatie vanuit interesse en vanuit waarde hebben we nog een derde mooie vorm van motivatie. De motivatie vanuit doelen. Je vindt iets relevant of je wil een persoonlijk doel nastreven. Bijvoorbeeld op je werk kan het zijn dat je een cursus doet om een bepaalde vaardigheid onder de knie te krijgen. Die cursus aan zich is misschien niet altijd even leuk, want anders zou dat pure intrinsieke motivatie zijn. Maar toch doe je het omdat je beter wil worden in die bepaalde vaardigheid. Of sterker nog, misschien heb je wel een bepaalde functie voor ogen waar je die vaardigheid onder de knie moet hebben en is die functie jouw persoonlijke doel geworden. Dus doordat je dat persoonlijk doel voor ogen hebt, blijf je toch gemotiveerd naar die cursus gaan. Motivatie vanuit doelen. Dit zijn 3 vormen waarbij je werkplezier ervaart. Maar er zijn ook mindere kanten van motivatie en die wil ik nu met je gaan bespreken. Als eerste de motivatie vanuit interne druk. Je wilt je eigen waarde in stand houden of beschermen. En je doet dus iets omdat je je anders zou schamen of je schuldig zou voelen. Of je doet iets omdat je alleen op deze manier trots kan zijn op jezelf. Neem bijvoorbeeld een situatie op je werk waarbij je iets doet omdat je alleen op die manier trots kan zijn. En omdat je kan laten zien, kijk, dit kan ik. En eigenlijk leg je vanuit jezelf interne druk op om dat te doen. Want niemand anders heeft jou gevraagd dat te doen, dat ben jij zelf. Een ander voorbeeld is dat je je baan aanhoudt, maar eigenlijk liever een andere baan zou willen zoeken. En toch doe je het niet,
omdat je je anders schuldig zou voelen naar je collega's die je met jouw werk zou opzadelen. Dus het schuldgevoel zorgt ervoor dat je je werk blijft volhouden. En je kunt je voorstellen dat je daar geen werkplezier uit haalt. Naast de motivatie vanuit interne druk bestaat er ook motivatie vanuit externe druk. Een voorbeeld is dat je een bepaalde rol op je werk blijft doen, omdat je anders weerstand zou krijgen van anderen als je ermee zou stoppen. Of het kan zijn dat je juist een bepaalde rol aanneemt, omdat je daarmee status verkrijgt. Je kunt je voorstellen dat de motivatie vanuit interne druk of vanuit externe druk je werkplezier niet ten goede komt. En tenslotte hebben we dan de zesde vorm van motivatie, amotivatie. Ook wel een gebrek aan motivatie. Je bent eigenlijk onverschillig geworden of je hebt helemaal geen motivatie meer over. Ooit ben je misschien wel heel intrinsiek aan iets begonnen, maar omdat je tussentijds niet meer geëvalueerd hebt, ben je dingen uit automatisme blijven doen, waardoor je niet meer in de gaten had dat er geen motivatie meer over was. En ben je dus onverschillig geworden, amotivatie. We hebben nu 6 typen van motivatie besproken en die 6 typen van motivatie kun je in 3 categorieën indelen. De motivatie vanuit interesse, vanuit waarden en vanuit doelen horen bij de motivatie vanuit het willen. Motivatie vanuit interne en externe druk zijn motivatie vanuit het moeten. En als laatste is amotivatie een gebrek aan motivatie. En je kunt je voorstellen dat die eerste categorie, motivatie vanuit het willen, bijdraagt aan je werkplezier en dat die laatste 2 categorieën juist je werkplezier ondermijnen. Het is nooit zo dat alleen maar 1 type motivatie in een activiteit voorkomt. Het is altijd een mix. En het zou interessant zijn om eens bij jezelf na te gaan hoe dat bij jou zit. Daar kom ik straks op het eind van het college op terug. Ik begon met intrinsieke motivatie, de motivatie vanuit interesse en nieuwsgierigheid. En dan zou je denken, nou ja, intrinsieke motivatie is hetzelfde als nieuwsgierigheid. Maar is dat wel zo? Daar gaat Dani jou meer over vertellen. Dat nieuwsgierigheid intrinsieke motivatie is, dat klopt slechts gedeeltelijk. Nieuwsgierigheid kan intrinsieke motivatie zijn. Maar dat verklaart niet hoe het kan zijn dat mensen tijdens een nieuwsgierige zoektocht stress en ongemak ervaren en toch nieuwsgierig blijven. Jordan Littman, dat is een bekende nieuwsgierigheidsonderzoeker, maakt daarom het verschil tussen deprivatie en interesse-gedreven nieuwsgierigheid. Voordat ik je deze 2 termen ga uitleggen, staan we eerst even stil bij wat nieuwsgierigheid nou eigenlijk is. Nieuwsgierigheid is een natuurlijk mechanisme waardoor je jezelf en je omgeving beter wilt begrijpen en ook wilt ervaren. Wat zit er allemaal in deze korte uitleg? Het gaat over een natuurlijk mechanisme. Iedereen is nieuwsgierig. Het wordt zelfs een overlevingsmechanisme genoemd. Het gaat over jezelf, maar ook over je omgeving. Nieuwsgierigheid gaat niet alleen om dat wat om je heen gebeurt. Het gaat ook over jezelf en hoe jij jezelf tot die omgeving verhoudt. Vervolgens gaat het over willen. Daar heb je meer over gehoord. Over hoe belangrijk willen is en wat een krachtige vorm van motivatie dit is. Ten slotte begrijpen en ervaren. Nieuwsgierigheid gaat niet alleen over moeilijke dingen willen leren. Het gaat ook over dingen willen doen en ervaren. Dit wordt ook wel zintuigelijke nieuwsgierigheid genoemd. Terug naar die 2 vormen van nieuwsgierigheid. Ik had het over deprivatiegedreven nieuwsgierigheid. Wat betekent deprivatie nou eigenlijk? Deprivatie gaat over het ervaren van een tekort aan informatie. Hierdoor ervaar je ongemak. En dit ongemak, dit wil je wegnemen door dat tekort aan informatie op te lossen. En dat doe je door informatie te zoeken. Je bent enorm gedreven om het antwoord te vinden op een vraagstuk of op een probleem. Deprivatiegedreven nieuwsgierigheid gaat dus over bijvoorbeeld het oplossen van complexe problemen. De tweede vorm van nieuwsgierigheid is interessegedreven nieuwsgierigheid. Je ervaart de wereld dan als een intrigerende plek die je uitdaagt om dieper over dingen na te denken. Het antwoord is helemaal niet zo heel erg belangrijk voor je. Je geniet vooral van het hele zoekproces. Een goed voorbeeld van interessegedreven nieuwsgierigheid is bijvoorbeeld leuke weetjes opzoeken. In welke van deze 2 vormen van nieuwsgierigheid herken jij jezelf het meeste? Word jij vooral nieuwsgierig door een tekort aan informatie? Of geniet jij gewoon enorm van het zoekproces? Jouw voorkeursvorm van nieuwsgierigheid zegt iets over jouw motivatie. Nou, om de relatie tussen motivatie en nieuwsgierigheid nog helderder te maken, gaan Eveline en ik je nu 2 praktijkvoorbeelden geven. Neem het voorbeeld van Elise. Elise wist niet zo goed wat ze wilde doen qua studeren en ook niet daarna qua werk.
Uiteindelijk is ze in de accountancy beland. Omdat ze daar gemakkelijk een baan kreeg, een goed salaris en een leaseauto voor de deur is ook niet verkeerd. Een beloning dus. We hebben net geleerd motivatie vanuit externe druk. Het werkende leven van Elise kabbelt een beetje voort. Ze is niet echt geïnteresseerd in haar werk, dus ze ervaart geen motivatie vanuit interesse. Tot ze op een dag bij een klant komt die haar vragen begint te stellen. En Elise begint antwoord te geven. Ze begint te helpen en ze vindt het leuk om adviezen te geven aan deze klant over de boekhouding, maar ook over heel veel andere zaken. De week erna komt ze bij een andere klant en pakt ze weer diezelfde rol aan. Ze begint intrinsieker gemotiveerd te raken en ze gaat dingen voor haar klant uitzoeken. Dus haar nieuwsgierigheid wordt geprikkeld door een tekort aan informatie. En op die manier zie je dat je vanuit een externe motivatie kan beginnen, namelijk salaris, een beloning, maar dat je gaandeweg je intrinsieke motivatie kan vinden. Elise ging van extrinsieke motivatie naar intrinsieke motivatie. Ik ga je nu het verhaal vertellen van Dave. En Dave ging juist van intrinsieke motivatie naar zelfs amotivatie. Hij verloor zijn motivatie. Dave is een innovatiemanager bij een internationaal high-tech bedrijf. Hij vindt zijn baan hartstikke leuk, maar hij mist een stukje zingeving. Hij vindt het belangrijk dat kinderen goed onderwijs krijgen. En daarom besluit hij een verkorte lerarenopleiding te doen. Hij vindt het hartstikke interessant en wil meer te weten komen over hoe je nou goed onderwijs verzorgt. Hoe motiveer je leerlingen? Hoe zorg je dat ze op een fijne manier kunnen leren? Hij is dus enorm gedreven om antwoorden te vinden. Dit is deprivatiegedreven nieuwsgierigheid. Dave is enorm gedreven. En alles gaat voor de wind. Hij haalt al zijn vakken. Iedereen is enthousiast voor hem. Hij is de ideale docent en student. Maar dan komt het laatste studiejaar. De studiedruk gaat omhoog. En opeens voelt Dave de druk om die ideale student en docent te blijven. Hij raakt gestrest en op een gegeven moment raakt hij zelfs in een burn-out. Hij kan het niet aan en komt thuis te zitten en hij vraagt zich af van waarom ben ik ooit begonnen aan die opleiding? Hij ervaart amotivatie. Hij gaat in gesprek met een studiebegeleider en die helpt hem begrijpen dat zijn perfectionisme hem in de weg zit. Hij leert hier beter mee omgaan. Hij staat weer voor de klas, ervaart weer diezelfde motivatie, diezelfde interessegedreven nieuwsgierigheid en intrinsieke motivatie. Als het goed is heb je nu een beter beeld over de dynamische relatie tussen motivatie en nieuwsgierigheid. Nu geven Eveline en ik je 3 tips over hoe je je motivatie en nieuwsgierigheid kan gebruiken voor meer werkplezier. De eerste tip. We hebben gezien dat er 6 vormen van motivatie zijn. En het is dan ook een tip om bij jezelf eens na te gaan hoe dat bij jou zit. Dus bewustwording te creëren. Neem eens een aantal activiteiten onder de loep waarbij je werkplezier ervaart en een aantal activiteiten waarbij je minder werkplezier ervaart. En ga eens kijken hoe die 6 typen van motivatie verdeeld zijn over die activiteiten. Want het is namelijk nooit zo dat je alleen maar intrinsiek gemotiveerd bent of een externe vorm van motivatie hebt. Het is meestal een mix en het is interessant om te kijken hoe die mix bij jouw activiteiten van toepassing zijn. En als je dat gedaan hebt, kun je keuzes gaan maken. Wat wil je meer gaan doen wat je werkplezier geeft en wat wil je minder gaan doen wat je minder werkplezier geeft. En het zou mooi zijn als je dat eens ging bespreken met jouw leidinggevende. Tip 2 is teken je nieuwsgierige levenslijn. Gedurende je leven verandert je nieuwsgierigheid continu. Je kan dit in kaart brengen. En dat doe je door op de horizontale lijn je leeftijd in te vullen van 0 tot vandaag. Vervolgens verticaal vul je je nieuwsgierigheid in, de mate van nieuwsgierigheid. En nu ga je kijken naar wat zijn nou pieken en dalen in jouw nieuwsgierigheid. Hier zet je stippen. Deze verbind je met elkaar. En bij iedere stip schrijf je op van wat gebeurde er? Waardoor had jij een piek of een dal in jouw nieuwsgierigheid? Als je nou nog eens heel erg goed naar je nieuwsgierige levenslijn kijkt, dan zie je misschien wel een bepaald patroon terugkomen. Dingen die jouw nieuwsgierigheid vaker prikkelen of dingen die jouw nieuwsgierigheid vaker dempen. Dit is hele belangrijke informatie, want hiermee kan je jouw werkomgeving scannen op kansen en bedreigingen voor jouw werkplezier. Tip 3. Ontwikkel gewoonten die jouw nieuwsgierigheid duurzaam voeden. Het kan zomaar gebeuren dat in de waan van alle dag dat je zo druk bezig bent dat je eigenlijk niet meer nieuwsgierig bent.
Hoe zorg je ervoor dat je toch altijd nieuwsgierig blijft? Dat kan je doen door gewoonten te ontwikkelen. Ik noem een paar voorbeelden. Zorg ervoor dat je mensen in je omgeving hebt die anders denken en doen dan jij. Plan tijd in je agenda om nieuwe dingen te doen. Kook eens iets nieuws. Spreek met onbekende mensen of doe net als ik en ga eens voor de camera staan. Kortom, motivatie en nieuwsgierigheid zijn 2 goede raadgevers voor jouw werkplezier. Wat ga jij vandaag nog doen om meer werkplezier te beleven? In ieder geval heel veel succes en heel veel werkplezier toegewenst.